Leonie Vestering van de Partij voor de Dieren is teleurgesteld over de opkomst voor een discussie gisteravond over dierenwelzijn in Flevoland. De partij organiseerde op het provinciehuis een hoorzitting over de intensieve veehouderij in de provincie. De avond trok ongeveer 30 bezoekers. Het steekt Vestering dat geen enkel statenlid de discussie bijwoonde. Ja, ik moet zeggen dat ik het belachelijk vind dat er zo weinig statenleden zijn. Alleen de Partij voor Dieren is vandaag aanwezig en andere statenleden laten het afweten. En dat kennen wij in de Provinciale Staten zelf. Als wij initiatieven indienen, als het gaat om dierenwelzijn, ook dan vinden wij geen steun. Maar fysiek ook niet aanwezig zijn vanavond en de dieren zo'n rug toekeren, is erg pijnlijk. De aanwezigen konden met 3 sprekers in discussie over het welzijn van varkens, eenden, kippen en kalkoenen in de intensieve veehouderij in Flevoland. Ik ben hier omdat ik begaan ben. En ik dacht hier een ontzettend hoeveelheid mensen aan te treffen. En eigenlijk is het heel beschamend. Ja, een mannetje of 30, hè? Ja, 30. Ik tel ze ook, ja. Ja, 30 meer niet. Nou ja, het zijn geen paarders. Het valt tegen dus? Ja, het valt wel tegen. Ja. Ja, ik had echt veel meer verwacht. Ik denk dat veel meer mensen nog wakker moeten worden. Het gaat heel langzaam, mondjesmaat. Maar mensen moeten zich veel meer bewust worden wat er gaande is in de bio-industrie. Tijdens de bijeenkomst werden beelden getoond die Animal Rights in het geheim opnam in Flevoland. Veel bezoekers toonden zich geraakt door die beelden van overvolle stallen. Het bevestigt maar weer van hoe we toch eigenlijk met verkeerd bezig zijn met dieren. En dat er nog veel te verbeteren valt op dat punt. Leonie Vestering wil de beelden verspreiden onder haar collega-statenleden. De dieren in de bio-industrie leiden een ellendig leven. Ze hebben hele kleine huisvesting, zien nauwelijks daglicht, krijgen ongeschikt voer, mogen vaak niet bij hun moeder blijven. En dat allemaal voor hun vlees, hun eieren, hun melk. En daar moet een einde aan komen. Niet alleen voor de dieren zelf, maar ook voor klimaatverandering.